Welkom bij het programma Gewest Friesland. Het is een nieuwe serie programma's, maar het gaat over oude dingen. Het gaat namelijk over alle Friese reportages die uitgestuurd zijn in de raam van het programma Van Gewest tot Gewest. We zitten aan de keukentafel bij Johan van der Zee, want die had de meeste van die reportages maken. Al zit er dan kreeg in deze uitsturing 2 reportages die hij net maken had. De eerste reportage die komt uit Kwaanwaterszoon, 1984. Nou, 1984 wie is het ook mee een skip bezig, dat snap ik. Maar toen dacht ik, Kwaanwaterszoon, ben er wel van de 400 dorpen in Friesland West ook Noordwest had? Ja, die ben er wel. Ja? Ja, net zo'n soort. Er had zelfs een keer een programma West van Philip Frederiks die het. En die vregen door Werheim naar het West. Dat wie bijvoorbeeld Wiens. Wiens, ja. Die had door in. En Frederiks die kon dat dan mooi uitspreken. Wiens. Nou, en er ben wel meer plakken. Ja. Maar er ben ook een heel soort plakken met we wel West hadden. Dat klopt. Ja. Ja. Maar Kwaanwaterszoon wie doe een plak en het is het nou eigenlijk net meer. Nee, hè? klopt. Ja. Dat is helemaal verdwenen in mulkozakken. Ja. En in het nog bekend van het feit dat wij dat altijd wachten maar te verbreken dit steken binnen. Maar verder is er niks aan de hand. Nee. Maar doe nog net dat driegen doen een beetje, nevens mij. Of? Dat drie geduurd, ja. Nou ja, ze moesten voort, hè. Die hoezen waren oudbrutsen, zeg maar eens op een of andere manier. Zo'n 1932, oudste dik, hadden er een heel soort mensen wennen. En dat is starig gewoon weer omkronk, zeg maar eens, maar een eigen liedse minskip. Nou, dan zitten we eens in dit programma. Waar maken trouwens? Machtel Bauma. Machtel Bauma. 1984 kwam we er zo. Nou ja, we wonen hier wel overal dichtbij, hè? Dus Bij hier, Harlingen en zo, Balzwart. dat is hier gewoon een paradijs. Ik vind het zalig als ik hiervoor, of wil ik ook de hele morgen hier voor het raam staan kijken. Naar de vogels, naar het water, naar de wind. Je ziet hier de wind. Je voelt gewoon, waait het, is het mooi weer, is de wind stil. Alles beleef je hier gewoon. Wonen in Cornwerderzand is wonen op de afsluitdijk. Met links en rechts water en voor en achter dijk. Op een koude januaridag kun je je hier op de Noordpool wanen. Maar dat doet aan de genegenheid die de bewoners koesteren voor hun dorpje, of liever gezegd hun straatje, niets af. De kostwiners van Cornwerderzand werken allemaal bij Rijkswaterstaat. Ze bedienen de bruggen en de sluizen in dit gedeelte van de dijk. Toen ze hier kwamen werken, waren ze verplicht hier ook te komen wonen. De 19 huizen van Cornwerderzand zijn dan ook allemaal eigendom van Rijkswaterstaat. Maar de woonplicht is opgeheven en nu wil Rijkswaterstaat van de huizen af. Als ze nu leegkomen, mag niemand er meer in en er staan er al een paar leeg. Uiteindelijk moeten ze allemaal gesloopt worden, zegt Rijkswaterstaat. Praten met bewoners van Cornwerderzand is dan ook praten met de laatste bewoners van de afsluitdijk. Ik woon hier op nummer 19, Sluisweg 19. Want wel vlak bij je werken? Ja, ik woon prachtig mooi vlak bij mijn werk. Ik ben in de kortste tijd ben ik hier op mijn plaats van bestemming. Ja. Dat is vlug hoor, dat gaat mooi. En uw vrouw kan u af en toe koffie komen brengen? Die kan me Ja. gewoon naar koffie komen brengen, ja. Hoe vindt u het om hier te wonen? Nou, eerst vond ik het verschrikkelijk. Maar het went wel. Je moet hier wonen dus. Toen moest je nog wonen hier. Ja. Toen moest je hier wonen, ja. Toen wij hier kwamen, nou is het al wel vrijgegeven. Hè? Ja. En het is wel jammer, want ze hebben nu huizen opgeknapt tot en met. Ja. En nu staan ze leeg. Nou, dat is zonde. Dus zo stil als het nu is niet altijd. Nee, oh nee. Zomerdag. Zomersdag, dan heb je, ik zit nou op die stoel, maar zomersdag dan is het niet hoor. 600 boven per dag. 600 schepen per dag. Jachten er veelal en ook wel van de bruine vaart zeggen we dan. Hè. De beroeps, die recreatievaart die komt er gaandeweg meer in. Hè.
Dat neemt overhand neemt dat toe. Maar om hier te wonen, hè? Er is hier geen winkeltje, geen café Ja, of er zo. komt wel een SRV-man hoor. Ja. Ja, we zitten hier niet op Nova Zembla. En je stelt je erop in. Ja, je hebt een diepvries, je hebt een tuin hier dus. Ja. Je bent erop aangewezen gewoon. Ja, je bent er eigenlijk op aangewezen. Ik geloof nooit dat ik ergens wat weghaal, dat ik vergeten ben. Je hebt altijd wat in voorraad. Ik heb hier altijd met plezier gewoond. Vooral zomerdagen, dan is het een vakantie hoor. Dat kan je echt zeggen. Je zit hier midden tussen het water en drukte en de bezigheid. Nou, is ideaal. Je vindt, ik zou zeggen, waar vind je dat in Nederland? Zo'n plekje als hier. Hij wil hier niet weg hoor, dat is wordt 80. Hoe vinden jullie het om hier te wonen? Leuk. Ja, waarom? Oh, ja, waarom? Ja, waarom? Waarom zou je niet liever in een grote stad willen wonen bijvoorbeeld? Nou, dat is veel te druk. En dan kan je niet normaal lopen of je moet weer over een straat lopen. En dan komen er allemaal auto's uit, bijvoorbeeld Amsterdam. Dan moet je eerst een kwartier wachten voordat de straat over kan. Zouden jullie hier later ook wel willen wonen? Jawel, maar de huizen geplat. Ja. Nou, Nee. toch niet helemaal zeker, hè? Nee, dat niet. Ja, we wonen hier op Korrewerderzand. En hoe lang? 17 jaar. U werkt hier bij Rijkswaterstaat? We werken hier bij de Rijkswaterstaat, ja. Ja, als Die wat? Zuiderzeewerker. Als sluiswachter. En u werkt hier ook? Nee hoor, ik ben gewoon huisvrouw. Is dat niet stil hier? Nou ja, in het begin dus wel dat je hier was, maar dat went wel hè. U vindt het nu wel leuk? Ja, ik vind het nou wel leuk, vooral de zomermaanden hier. Wat zijn uw herinneringen als kind aan Kornwerderzand? Ja, gezellig, lekker rustig. Je kon er veel meer spelen als in een dorp. Het was veel avontuurlijker, ging de bunkers eens op. Niet dat we daar mochten komen, dat was het juist misschien. Want in die tijd liepen hier ook nog wel wachten rond van de genie. Dus dat was altijd een beetje, nou ja, spannend natuurlijk. U werkt hier? Ik werk hier Als wat? als sluiswachter. Hoe is het voor u om tussen uw collega's te wonen? Want zo is dat wel, hè? Dat is voor mij geen enkel probleem. U vindt het niet erg om Nee, uw buren op uw werk tegen te komen? beslist niet. Hm. Vandaar dat ik er ook voor vecht om hier te blijven. Kornwerderzand heeft ook een verenigingsleven, heb ik begrepen. Wat doet men zo op? Nou, de Sinterklaasactiviteiten. Bingoavonden organiseren we wel. Schoolavonden. We hebben geregeld wel een filmavond gehad. Komt u vaak bij elkaar over de vloer, behalve op die Nee, avond? nee, praktisch nooit. Daarnaast de buren, daar komen we op verjaardagen en anders praktisch nooit. Maar het is wel vervelend als de huizen leeg komen te staan. Ja, dat zicht van Kornwerderzand, dat gaat erop achteruit. En de leefbaarheid een beetje. Ja, dat lijkt me ook wel. Verenigingsleven. Ja. Kan ook geen stand meer houden. U wilt hier zelf ook niet weg. Ik wil hier niet weg. Ik blijf tot laatst. Maar wat is er zo mooi in Kornwerderzand? De vrijheid, de natuur om je heen. En ook de bunkers staan er nog. Bijna net zoals ze alweer jaren geleden werden achtergelaten. Ze zullen binnenkort onder het zand verdwijnen. Maar er is nu een groep mensen die een aantal van de bunkers wil behouden en wil dat ze toegankelijk blijven. Een aantal mensen uit allerlei geledingen van de Nederlandse samenleving, die hebben elkaar door toeval min of meer ontmoet, samenloop van omstandigheden. Allemaal vanuit een andere invalshoek van mening dat hier iets, voor Nederland althans, unieks is gerealiseerd. Iets heel specifiek Nederlands, want je staat hier op een kunstmatig eiland.
midden in zee. En er zijn voor de jaren 30 zijn dit grootse en voor Nederlandse maatstaven werkelijk gigantische vestingwerken die hier gerealiseerd zijn. En daarboven, het is allemaal intact op de wijze waarop het in de 30er jaren was. De bedoeling is in de bunkers exposities in te richten over de bouwtechnische kanten en de historie ervan. De geschiedenis van de huizen in Cornwerderzand is niet veel ouder dan die van de bunkers. De eersten werden tijdens de aanleg van de afsluitdijk gebouwd. Toen men hier dus begon te bouwen, toen had men hier een kerk, een school, een kruidenierswinkel, een bakker. Dat was allemaal georiënteerd op één punt natuurlijk. Een kapperszaak bijvoorbeeld, die dingen die had je destijds allemaal nog. Het is nu, zo het er nu uitziet, het wordt nu een beetje een sterfhuisconstructie. Wanneer zijn al die voorzieningen verdwenen dan? Nou ja, ook in die tijd, toen woonden er natuurlijk veel meer mensen. Mensen die hier in de Afsluitdijk werkten, die hadden hier een onderkomen gevonden door middel van een woning, een barak, noem maar op. Werden destijds heel veel mensen ondergebracht hier op Cornwerderzand, die werkzaam waren aan de Afsluitdijk. Sinds die tijd is het dorp Cornwerderzand flink gekrompen. En nu dreigt het dus geheel van de kaart te worden geveegd. De bewoners krijgen niet de kans bijvoorbeeld hun huizen van Rijkswaterstaat te kopen. Nou, in dit geval zijn deze woningen zo erg objectgebonden. We zijn hier in de buurt we staan hier zelfs boven op de waterkering. Ook die huizen staan in de zone van de waterkering. We hebben hier te maken met een eigen weg. En we hebben hier een eigen waterlevering. Zodat wij vinden dat de zaak hier niet voor verkoop in aanmerking komt. En dan kom je in de belangenafweging ten opzichte van verkoop dan wel sloop. Kom je ertoe om te zeggen, nou in dit geval zou je dan moeten besluiten tot het slopen van de woningen. Kwam het er zo'n prachtige opnamen, ik van bovenal. En dat je dan die hoesjes destijds in de sneeuw staan, zo'n schitterend verhaal vanzelfs. Meest niet met hulpvolle plezier op de rond te wijnen. Ik vond ingen kreet zo mooi. Ik bedoel hier het allerlangst, zijn een van die sloeswachters. Ja. Zo van, nou ja, ze krijgen mij hier net bij. Nee, ze krijgen mij hier net bij. Dat is, die maken je, dan maak ik dat soort reportages, dan knoffelt er een oude vrouw, die knoffelt wat over die sloes heen en naar haar man om die een stukje ballen te brengen. Ja. Dat vond ik het mooiste shot. Ja. Maar die hem dat speciaal, die hem dan zijn vrouw dat speciaal te waren? Nee, dat gebeurde. En dat zeggen we dan, zegt een cameraman vaak. Maar wij regisseren een heel iets beetje. Ja. Net van, wil je dit even en wil tenminste, dat heb ik een heel iets beetje. Nee, want de televisie hier de namen dat ze dat altijd dat ze dat altijd dienen. Ja. En wij hier een beetje de namen dat we het net dienen. Ja. Oké. Doe maar gewoon. Doe maar gewoon, ja. Nou, dit weer een stukje verliezen uit 84, we beginnen in 1984. Dit had Johan ik net maken. Sipke Dijkstra. Sipke Dijkstra, ja. Een paar keer zei ze van de man van de Tille. Oké. Sipke had bij u stage doen, dit was zijn stageonderwerp. Ja. Dus zij mocht altijd bij u in een onderwerp zelfstandig maken. Ja. En dit had Sipke maken. Hij is later naar de NCV gegaan en is daar net in een journalistieke functie te laten komen, maar hoofdamusement worden. Aha. Dus, Aha. Maar wat er doet die wie wil een reportage meisje en hij die precies hetzelfde wat zijn grote eenheden op die redactie had, die een seconde naar de eiland. Maandagochtend.
Het weekend thuis zit er weer op. Naar school gaan betekent voor hen 5 dagen logeren aan de vaste wal. De meeste kinderen worden opgevangen in kost- of pleeggezinnen. Maar begin dit jaar kochten Mieke en Cor, zelf eilander, een huis in Harlingen. En omdat het toch groot genoeg was, werd het een internaat voor kinderen van Vlieland en Terschelling. Ze zijn met z'n zessen, dat is een voordeel, dat ze bij elkaar kunnen zijn. Als je in een gezin bent, dan ben je alleen of je bent met z'n tweeën. En als je met meerdere kinderen bent, dan heb je wat steun in elkaar, de gezelligheid. Ze kunnen elkaar helpen met huiswerk. Eventuele problemen die er zijn, die kunnen ze dan met elkaar oplossen. En ja, er waren ook inderdaad mensen die hiernaar gevraagd hadden, die achteraf zeiden van ja, mijn dochter wil toch eigenlijk liever in een gezin met wat meer geborgenheid. Maar wij zeiden van nou, het is leuk om dit op te zetten. En dat ze dan met meerdere kinderen zijn, dat ze dan steun aan elkaar hebben. Robert, hoe lang is het geleden dat jij naar de vaste wal ging? Nou, ik ben vorig jaar na de lagere school zou ik naar de Sneek. Alleen dat mislukte. En toen had ik heel erg heimwee. Toen ben ik teruggegaan naar de MAVO, heb ik daar de eerste klas gedaan. En toen ben ik vorig jaar voor het eerst naar Harlingen gekomen. En nu weer, dit jaar, dus het tweede jaar in Harlingen. En je zit nou op het ateneum? Ja, derde klas ateneum. En waarom ging het niet in Sneek? Ja, nou ik denk dat ik nog te jong was en heel erg, ja. Er was verder helemaal geen Schelling en hier wel op deze school. Daar had ik heel erg heimwee daar dus. Maar het verschil tussen het internaat en een kostgezin, wat is dat? Ja, hier kan je elkaar opvangen, je kent elkaar allemaal, het zijn allemaal Terschellingers. Nou, en als er een probleem heeft of zo, ja, dan ga je daar naartoe. En voor mij was het ook heel, te aanpassen en zo. In een gezin ging dat moeilijker met mij. Die ervaring van jou met het kostgezin, werkt dat nou ook door in de manier waarop jullie hier met de kinderen omgaan? Ja, kijk, ik weet zelf wat de kinderen dus missen. Wat een gemis is door de week, wat ze dus, ja. Als je in een slecht kosthuis komt, dan heb je een week, het duurt dan 10 dagen zeg maar, dan kom je in een goed kosthuis, dan is het een week zomer om. En de kinderen komen hier, maar het zijn kinders en het blijven kinders. Je moet ze opvangen en je moet ze het geven wat ze van huis uit missen. Wij moeten ook een deel van de opvoeding op ons nemen en dat is soms wel eens zwaar. Zeg Johan, jij doet het iedere week hè? Ja. Met de boot op en neer. Verveelt het nooit? Nee. Je zit in Leeuwarden op school hè? Ja. Wat doe je daar precies? LTS, motorvoertuigtechniek. Dat is alleen in Leeuwarden, niet in Harlingen? Harlingen ook wel. Maar geen voertuigtechniek? Nee. En je zit niet in een kost- of pleeggezin hè? Nee, ik zit in een soort flat. Zo, dan kunnen we weer verder. Een soort flat, wat is dat precies? Ja, er zijn mensen die koken voor ons en die helpen ons bij het huiswerk als we iets snappen of zo. Het is gewoon gezinsomzeggen. Er zijn nog 3 Terschellingers bij. Verder geen jongens van Vlieland? Nee. Annemee is 12 jaar en zit nu nog op de lagere school van Vlieland. Zeg Annemee, straks als je in Harlingen op school gaat, dan kan je dit niet meer hè? Nee. Vind je dat niet jammer? Nou, ja, het is natuurlijk wel jammer. Maar ik heb het al vaak genoeg gedaan. Dus. Ja, nou dat is een probleem, vind ik een probleem. Zij niet. Ze heeft het zelf al beslist. Ze wil graag naar de wal, de schoolgemeenschap. En nou, ik vind gewoon dat zij de keuze gemaakt heeft. En dat ik me daar eigenlijk wel bij neer moet leggen. Het belangrijkste voor mij is dat ze in een goed gezin terechtkomt. Waar ze kan eten en slapen. Dus ik heb ook niet het idee dat zij ermee zit, maar dat wij er meer mee zitten. Toch de moeite om een kind met 12 jaar al los te laten? Ik vind het jammer, ja. Ik vind het jammer. Ik vind gewoon dat een kind van 12 jaar thuis hoort te zijn. Dat kwam winter. €1000 erbij, dat is wel mooi.
Sommige kinderen komen in kost- of pleeggezinnen niet tot hun recht. Voor hen huurde Stichting De Boeier 2 flats in Leeuwarden, waar onder begeleiding tot nu toe 7 jongens wonen, waaronder Johan Bankras. Wat zijn nu de voordelen van deze vorm van opvang? De voordelen dan van dit project zijn dan dat er meer begeleiding is. Dat er gekwalificeerde mensen zijn die met die kinderen bezig zijn. En dat wordt toch vaak als heel belangrijk gezien, bijvoorbeeld die huiswerkbegeleiding. Stichting De Boeier is opgezet door een schippersinternaat, dat zelf geen kinderen van de Waddeneilanden mag opnemen. Omdat er geen subsidie werd verleend voor dit soort projecten nog, en om aan te tonen dat er wel behoefte aan is, moesten we met vrijwilligers gaan starten. En misschien dat het in de toekomst dan wel op een of andere manier betaald kan worden, als duidelijk is dat er ook werkelijk behoefte aan is. Is er nou ook een verschil met kinderen van de vaste wal en kinderen die van de Waddeneilanden komen? Er is wel verschil, ja. Om een aantal voorbeelden te noemen. Toen de kinderen hier kwamen, vonden ze het bijvoorbeeld schitterend om naar winkels te gaan waar roltrappen waren. Om de roltrappen te zien, om hier de treinen voorbij te zien rijden en dat soort dingen. Dat zijn gewoon dingen die ze op het eiland niet hebben. Ze hebben ontzettend veel praat over als ze weer het weekend op de Schelling zijn, over brommen en over stappen s'avonds en zo. Het is echt de Schelling voor en de Schelling na. Maar als ze hier zijn ook, dan is het, als we vervolgens naar de stad gaan donderdagavond, dan vragen ze van Cor of Mieke, mogen we even naar het dorp? En dan zeggen we iedere keer van jongens, het is geen dorp, het is een stad hier. Want dat kunnen we ze gewoon niet aan het verstand brengen. Het blijft en het is en het blijft voor hen een dorp. Het zijn eilanders, hè? Het zijn eilanders daardoor, ja, echt waar. Het blijven eilanders. Zullen we dan zo'n hele reportage even afsluiten en dat maakt het duidelijk. Volgens mij best je jaloers, dat is toch net zo'n soort op eiland, is dat? Ja, want wij gingen bij radio net aan tijd, want dan komen we net weer vooromkomen. Nee, dat is zo. Ja, wij in de tijd. Je in de tijd. Ja. Dat klopt. Ja, mooi dat zo'n man al in nog zit te smoken als je hem interviewen. Hè? Dat is een hele teken. Wat ik in mijn carrière altijd het allermoeilijkste vond, ben interviewen. Ja, van die leeftijd. 15 jaar, zeg maar zitten. Ja, dat jit dan ik net eigenlijk. Dat, nee. En ook in Sipke er nog aardig in slaatje. Maar had je er echt zo moeite mee aan? Ja, ik had er echt moeite mee aan. Ja. Je neemt dan vragen waarop ze ja of nee zeggen, maar en dan ben je klaar. Hè? Dat is, op die manier gaat dat dan. Goed. Het slag het wel eens een keer. Kijk, was een onderwerp die dat het wel slag. Zelfs in deze serie zit er in. Dus, ja, oké. Ja, nou, dit weer de eiland, dus weer een keer het blijven eilanders. Prachtig verhaal hoor. Een keer ben we er weer met Gewest Friesland, met oren reportages uit van gewest tot gewest.